volk van Suriname, waarde broeders en zusters in de islam, vrede zij met u. Vandaag vieren we Eid al-Fitr. Deze gezegende dag is voltooiing van het vasten. Het vasten is een van de vijf zuilen van de islam. Mede namens de First Lady feliciteer ik de hele natie, maar in het bijzonder onze moslimbroeders en zusters met deze gezegende dag. De afgelopen maand hebben moslims de hele maand gevast om hun gedachten weer op het geloof te richten en hun hart te richten op naaste liefde. Op Eid al-Fitr bedanken onze moslimbroeders en zusters de Schepper voor de zegeningen die ze ontvangen hebben. Ze hebben de hand van barmhartigheid uitgestrekt naar mensen die in nood zijn. Eid al-Fitr draagt bij aan de essentie van islamitische waarden en tradities en symboliseert de religieuze levenshouding. Vandaag breekt dan ook het hoogtepunt aan om de goede wil van de Schepper te roepen. Moslims buigen in alle nederigheid voor de Schepper nadat ze hun belofte tijdens de maand Ramadan hebben vervuld. Eid al-Fitr spoort ook harmonie aan en bevordert deze met als doel liefde en genegenheid voor elkaar te tonen en minder bedeelden te gedenken. Deze daden van vriendelijkheid en vrijgevigheid zullen onze gemeenschappen versterken. Eid al-Fitr draagt eveneens bij aan ons spiritueel en cultureel leven. We moeten de eenheid, opoffering, broederschap en vrijgevigheid onder de samenleving bevorderen door een einde te maken aan negatief gedrag, waaronder jaloezie, hebzucht en haat. We moeten de heiligheid van onze grondwet handhaven en ons ook houden aan de religieuze regels. Als president doe ik een beroep op u allen om broederschap en barmhartigheid te omarmen en te werken aan de vooruitgang en welvaart van ons land. Help degenen die in nood zijn en deel het geluk met hen. Eid al-Fitr is de belichaming van collectief geluk en zegeningen die zo breed mogelijk moeten worden gedeeld. Als president koester ik de relatie die we hebben met onze vele moslimvrienden, zowel hier als in het buitenland. Als land respecteren we het levende geloof van de islam dat talloze individuen inspireert om een leven van eerlijkheid, integriteit en moraliteit te leiden. Laten we een hele jaar door vasthouden aan de geest van Eid al-Fitr om onze gemeenschappelijke doelen van vrede, welvaart en stabiliteit te bereiken. We moeten samenwerken aan een vreedzame en welvarende toekomst gebaseerd op wederzijds respect en samenwerking. Ik doe daarom een beroep op alle religies om mee te werken aan het opbouwen van een cultuur van dienstbaarheid die het ware karakter van onze natie laat zien. Door samen te werken en wederzijds begrip te bevorderen, wijzen we de weg naar een betere toekomst voor iedereen. Laten we niet alleen bruggen bouwen over de Quarantijn en Marowijne rivier, maar ook bruggen bouwen van vrede en begrip. Laten we ook bruggen slaan tussen rijk en arm, tussen onze gemeenschappen en tussen onze geloven. We zitten momenteel in een financieel-economische crisis, maar als president heb ik een onverwoestbaar geloof in een mooie toekomst, een rotsvast vertrouwen in onze Surinamers. Laten we gezamenlijk de schouders onder het werk zetten om Suriname welvarend te maken. Teamwork moeten we verder bevorderen. Als regering hebben wij integer en goed leiderschap aan de samenleving beloofd. Dat zullen we ook naleven. Ik heb de diepe overtuiging dat Suriname de komende jaren uit het diepe dal zal kruipen. Ik ben ervan overtuigd dat Suriname door collectieve offers van ons allemaal wordt gezegend met vrede en welvaart. Ik bid tot de Schepper om ons allemaal veilig en gezond te houden, troost te schenken aan onze natie en ons te zegenen met de beloning van de Schepper. En wij vechten momenteel tegen een derde golf van de coronavirus. De gevallen blijven stijgen. De ziekenhuisbedden raken vol. En als regering houden we rekening met ons zuurstofvoorraad.
Door de nieuwe COVID-19 varianten die opgedoken zijn, raken meerdere mensen besmet en wordt de kans op besmetting steeds groter. Derhalve is de overheid genoodzaakt strenge maatregelen te treffen om verspreiding van het coronavirus tegen te gaan. Net als Moederdag gaan we deze nationale feestdag ook onder de schaduw van de coronavirus-pandemie moeten vieren. Verliest u de hoop niet. Laten we samen bidden om zo snel mogelijk af te komen van het coronavirus. Alleen samen kunnen de COVID-19-pandemie verslaan. Dus doe ik hierbij wederom het verzoek. Volk van Suriname, houdt u zich aan de geldende COVID-19-maatregelen. Maar laat u zich ook vaccineren. Aan de gehele natie, maar in het bijzonder onze moslimbroeders en zusters, wens ik u allen een gezegende en vreugdevolle Eid al-Fitr toe. Eid Mubarak. God bless you.